Ik zeg goedenavond, Jordis Willens. Goedenavond. Ja, met wat wordt er voor gaan rammelen dit jaar? Met de batsen. Ja, dat bedoel ik. Ja, Jordis Willens wordt dat gewoon maar even live hier in Limburg Zoense. Ik ga kijken, want ik moet gaan instarten, toch? Waarom deed dat dan niet, de kloonman? Ja, dat is er weer. Goed, want die moest ik hebben. Die jongens hebben niet van niks betaald natuurlijk. Hè. Goedenavond, Jordi. Goedenavond. Ja, Jordi, die komt regelmatig voorbij. Hè. Het is natuurlijk gezellig hier bij Groot. Ja, zeker. En voor wij goed het ook invallen bij. Maar wat veel belangrijker is, de bel is me gisteravond, want de LVK-koers die komt er alweer aan. Hè. Dat jukt alweer een beetje biedig, hè. Ja, zeker. Vreugd dit jaar, maar ze is er weer. Ja, wie kent dat tot dat toch zoveel teweeg brengt bij de lui. Het LVK, we zitten nog altijd in 2009 en we hebben het over het LVK van 2010. Ja, dat klopt. Ja, op zich, waarom is dat dit jaar zo vroeg? Ze willen het allemaal een week vroeger zetten. Ja. Om tussen de bekendmaking van de finalisten en het LVK zelf een week langer te hebben. Dus eigenlijk is het om de artiesten gemakkelijker te maken. Hebben ze dus allemaal het vroeger gezet. En ja, dat betekent dus dat vooral het vroeger moeten gaan lobbyen. Ja, maar is dat een nadeel of een voordeel, denk ze zelf? Nou, op zich, ik denk niet dat het heel erg makkelijk is voor degene die in de allereerste ronde zit. Dus wie ik, want ja, daar zit ze natuurlijk een beetje te lobbyen. Tussenkeer zijn oud op nu. Dan hebben de Ludo nog niet helemaal de kop nog staan. Ja. Maar dan moeten we ze toch maar even de kop proberen gek te maken ervan. Ja, en wie gaat dat allemaal doen? Vertel. Nou, ik heb voor mijn eigen halve finale plaats dit jaar, walsen door het Limburgse land, heb ik op dit moment al 7.500 flyers de deur uit gedaan. De ganse gemeente Valkenberg heeft die in de brievenbus gehad. In een groot gedeelte van Zuid-Limburg hangen ze hier en daar leuke posters op. Die hangen hier in Margeroot ook. Overal, hè? Op allerlei plaatsen hier in deze regio ook. Is dat allemaal legaal wat ze daar staan ook? Jazeker. Oké. Zeker. Het is het enige wat voor misschien een beetje illegaal doen, is dat voor die ja-nee-stekers ook gewoon naar binnen die de briefjes. Oké, ja. Dat hoef ik te gezegd ook, ja, met de reclamevolletjes, ja, duidelijk, ja. Er staat op geen ongeadresseerd reclamedrukwerk, maar er staat mijn internetadres op, dus het is geadresseerd. Oh, dat is dus geadresseerd, ja, natuurlijk. Het is een mooie, ja, er komt van heel veel schoenen mee. Zeg, nou goed, het is veel werk, hè. Niet alleen om dat rond te brengen, maar ja, het moet ook allemaal gedrukt worden, hè. Je moet flyers gaan drukken. Ja, en dan krijg je altijd pa, zo kijk die er overal van liggen in de, hè. Nou, en die zit er gewoon in de regen fijn in de auto, het ruurt zo liggen, pap, Tom moest er in de en Dom moest er in de. Nee, dat niet. Pap heeft wel een flink stuk gedaan, maar ik heb zelf ook dit jaar echt heel veel met gelopen. Oké, daar moet hem ook gestoken. Ja, Oké. Zeg, maar ja goed, het vergt dus veel tijd. Ga je het s'avonds allemaal doen? Nou, ik heb afgelopen paar dagen heb ik echt een paar dagen extra vrij gehad. Ja? Ja, extra vrij gehad, dat niet. Maar het is, toevallig komt dat zo uit dat die vrij dus heel veel kunnen brengen. En nu inderdaad de avonden nog. Maar we moeten voor komende zaterdag moet voor alles gebracht hebben. Nou goed, wees natuurlijk niet de enige die dat deed. Hè. Iedereen deed het. Is het dan, ja, hebben ze dan niet af en toe gezegd van ja, moet dit het dan zo, moet het zo? Nou, het is in ieder geval een manier om nog het stemmen extra te kunnen verzamelen. Hè. Ja. Ik denk niet dat in de gemeente Valkenberg zelf nog immers ook die volkjes rondbrengt. Nee, oké, maar iedereen deed dat in zijn eigen regio natuurlijk. Uiteraard. Om zijn eigen volk een beetje gek te maken ervoor. Maar zou het anders kunnen of moeten? Ja. Het zou natuurlijk nog mooier zijn als ik op L1 zelf kan gaan promoten. Ja. Daar werken ze niet aan met. Dan moeten ze er 60... Precies, dat heeft geen zin natuurlijk. Hè. Dan kun je dadelijk wel de kans voor om dadelijk tijdens die live-programma's, hè, dan kan ik doen. Maar dat doen we nog even, want dat eerste is, wanneer is het eerste? Nu komen de zaterdag, 2 januari. Oké, dan beginnen ze dan. Ja, het gaat zo snel, ongelooflijk. Hè. Zeg, maar als je dan weer naar de site van de Geek, die zit er weer mooi opgefrist op. Mijn complimenten in dit geval. En ja goed, dan zou ik bieden zeggen, het LVK, de finale, die vindt in Houten plaats. Maar dat is natuurlijk niet zo, hè? Nee, dat klopt. Het gebeurt in Torren, in het witte stadje. Hè? Witte stadje, als het goed is, daar gaan we weer straks allemaal naartoe. En ja goed, daar zit natuurlijk aan. Ja, vertel het maar, wie moet ik dat doen dan, met dat stemmen? Nou, op zich, komende zaterdag, dan is die eerste halve finale ronde. En vanaf dan staan ook de stembonnen in het zondagsnieuws. In Dagblad de Limburger en Limburgs Dagblad. Er stonden dan 20 liedjes stonden op van de 60. Want komende 3 weken komen iedere zaterdag dan 20 liedjes. En de eerste 20 liedjes staan ik tussen. Houtem Sint-Gerlach met Walsen door het Limburgse land. Wacht even, zou we nog gewoon eerst even nog een loes? Dat is ook goed. Voordat ze alles gaan verklappen, we gaan hem gewoon even opzetten. Hè. Ik weet het, het is vreemd. Nu een carnavalsplaat, maar dit is een chonkelair.
Ja. Ik vind, het is een wals, hè. Dat ken je. Het is een wals die in principe ook het ganse jaar door Precies, kent. dus het is niet een typische carnavalsplaat, anders hadden ze misschien nog niet gedraaid, want ik heb ook nog een ander binnengekregen. En oké, dat is ook een leuke plaat, maar die gewoon we dan tot volgende week bewaren. Nou, dus vandaag de primeur van het LVK betreft in ieder geval Jordi Willems van de CD, hè. Wel of natuurlijk zeggen, het zit allemaal op die leuke CD, vond ik altijd gezellig. Nummer 7 is Walsen door het Limburgs land. Van Venlo tot Schinnen kan het feest beginnen. En Valkenberg toch ongeveer ook altijd los. Gans van de een naar de andere kant. Walsen weer door het Limburgse land. Ja, voor Walsen door het Limburgse land, dat wordt Jordi Willems. Het komt allemaal van de CD altijd gezellig en het gaat door naar de halve finale. Althans, door Goldverveur, hè Jordi? De halve finale zit er al in. Ja, zit er al in. Voor de finale. De finale bedoel ik ook natuurlijk, ja. Want de komende zaterdag bij LN Radio, daar gaan ze dus, moest zichzelf gaan verkopen, hè. Ja, goed, dat doen ze veel mee. Ja, Ik doen ben ze wel wel. aanwezig toch, maar Ja, tuurlijk. het nummer werd gedraaid. En, Dus dat is toch wel af en toe links het flapje zoedeilen, of nee? Zo, dat is onder de tafel door, hè. Dat zal wel zo gewoon. En een paar zorgt daar, dus ze zal ook wel zorgen dat ze goed in de beeld komen in ieder geval. Ja. Oh, ze vorige keer trouwens ook heel goed gedaan. Ik kan me nog herinneren. Ja, Maar er wordt maar één de ganse tijd in beeld en dat wordt er Jordi, hè. Ja, de zoogste camera de ganse tijd op, die ik ze scoort. En ja, ga je dit jaar weer proberen, toch? dat gewoon voor zeker proberen. Dat zou ik wel doen, ja. Zeg, nou goed, vertel nog even gauw wie dat met die bonnen zoort. Ja, nou, komend weekend, dus weekend van 2 en 3 januari, komen de stembonnen te staan in Dagblad de Limburger, Limburgs Dagblad en het Zondagsnieuws. En op die stembonnen stonden de eerste 20 liedjes van de halve finale van de LVK. Ja. En dan mag iedereen sowieso stemmen op Walsen door het Limburgse land van Jordi Willems, Houten Sint-Gerlach. Ja. En, wat misschien wel belangrijk is, de stembon is niet geldig als ze op één liedje stemmen. Dus er moeten sowieso op 6 liedjes gestemd worden. Ja, er moest inderdaad een aantal nummers gaan stemmen, anders zijn ze niet geldig. Ja. Ik kan me nog herinneren, ja. Wordt er 6 en daar weet ik niet meer, ja? Voorheen waren het dus maar 8, maar dit jaar hebben ze er 6 van gemaakt. Oké. Goed, ja goed, wat moet ik wensen? Ik bedoel, er is al dikker een wals zijn al gewonnen, hè? Een walsnummer heeft toch al gewonnen? Ja, goed. Ik kan me met Streek herinneren, een Ja. paar jaar geleden. Ja, met Je hebt die Erwin. weer Dus, gewonnen. ja, precies, Ja. met Erwin. Dat is er goed met geworden, hè? Ja. Dat is zo met de hoogte binnen, maar ik kan me toch wel Er nog voorstellen. geen wals meer. Ik weet niet wat te vuur. De vuur volgens mij heeft de wals wel eens gewonnen, maar dan zouden we in de archieven moeten duiken. Maar goed, Maastricht dan even vrij recent, althans ook al een aantal jaren geleden. Volgens mij is dat in 2000 geweest. Ja, dat is al heel lang geleden geweest. En, dus het kind wel. Jazeker. Hè? Want daar hebben ze bewust gekozen. Want daar hebben ze zoveel natuurlijk muziek al gemaakt en geschreven en liedjes geschreven. Dus ja, er wordt natuurlijk meer. Maar daar hebben ze aangekozen voor deze wals. Ja, ik heb 2 nummers ingeschreven, maar ik ben al met het einde naar de halve finale gekomen. Want ik ga je ook de 3 Polonaise. Dat is Oh ja, precies. Ja, ja, ja. dus eigen de Polonaise weer. Ja. Maar ik dacht, de wals, daar zitten allemaal plaatsen in gans Limburg in, waaronder ook Torren. Natuurlijk. En ik moet eerlijk zeggen, het is niet bewust gedaan. Het Nee. zat er toevallig in en ik dacht, hé, maar Torren zit in dat nummer. Ja. Ik gewoon voor inschrijven. Ja, nou, dat is onbewust toch ontzettend slim gedaan, moet ik Ja. zeggen. Goed, ja, hebben we alles gehad. We moeten in ieder geval zorgen dat we op Jordi Willems gaan stemmen. En ja, hier rond mijn grote. Ja, goed, Gulpen dit ook met, hè. Gulpen Ja, zit er ook klopt. bij, hè. Dus leuk, je gaat dan toch natuurlijk een beetje switchen. Maar ze moeten in ieder geval dichterbij hebben staan. En Gulpen nog erbij bestaan. En dat kan ook. Ja, ik geloof dat Gulpen niet in die eerste ronde zit. Dat weet ik niet zeker, maar ik Of die meen nu dat bij de 20 of die volgende week komen. volgende week of de week daarna. Oké. Ik geloof niet dat ze dit keer erbij zitten. Dus dan Ja. kunnen ze lekker 2 weken achterin stemmen. Precies, 2 weken achterin, dus dat gaat ook helemaal goed. Zeg, hebben we alles gehad over dat stemmen? Wie ze moeten doen, die moeten ze netjes zoet knippen, hè. Ja. En dan moeten ze aanvinken. Zeg nog eens even. Aanvinken inderdaad. 6 liedjes, waaronder ook tegen mij, ja, als ze door het Limburgse Uiteraard. land. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Nee, precies. En dan moeten ze hem opsturen naar de stichting LVK. Ja, dat kost de postregel. Zo wat. Ja, toch? maar als ze hem nu voor maandag opsturen, dus Ja. direct zaterdag invullen, kunnen ze nog een keerzegel erop plakken. Kijk, dan hebben ze toch nog in de lijn liggen, is ongetwijfeld. Hè? Ja, zeker. Goed, dan hebben we alles gehad. Jordi, van deze kant natuurlijk veel succes. Vergon is natuurlijk goed steunen. Hij bij Radio Mergeland. Ongetwijfeld zal voor die plaat nog heel veel kunnen beloesteren bij Radio Mergeland. Vond het leuk, dus toch even de moeite hebben genomen om af te reizen naar het verre Margraten.